Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Hier liep ik vandaag langs de Maagdenstraat en ik wilde deze video al lang maken, want al 2 weken heb ik iets opgemerkt. Er ligt vuil. Er is zoveel vuil langs de Maagdenstraat en het wordt niet meer opgeruimd als eerder. Ik heb hier zo een korte filmpje kunnen maken vanmiddag tegen 4 uur zo in de middaguren. En dat is echt niet te geloven. En ook dat de minister van Justitie, Haris Moenerat, zei dat hij voor alle zwervers en daklozen een opvang hij wil ze allemaal opnemen. Ik hoop dat dat heel gauw gedaan kan worden, want de grootste oorzaak van zoveel vuil langs de straat is ook door de zwervers en ook door de winkeliers. Want zoveel vuil ga je zien waaien langs de straat de hele dag door wind en echt. Ik hoop dat het weer tijdelijk op tijd opgeruimd zal worden door de overheid.